Atalanta in de lucht, die kwam met caravan race op Emmen. En ik denk dat ik moet lezen. Dus, en dan vind ik hier een schitterend programma, dus vandaar dit thema. Ja, nou, Thijs die had altijd die gekke fratsen. Ja, nou, de eerste, de beste die opbelde ben ik dan, denk ik dan. Of ja, mag ik dan denken. En nou, we hebben hier natuurlijk een stickerbedrijf, hè, omdat we al die logo's na hebben mogen maken van het internet. Met een werkplaats. Nou, dus, ja, 1 en 1 is 2, dat ken je hier wel heel mooi nou. Had ik dit shirt, dan denk ik een liets flaterke. Ja, de verve die komt een beetje los, maar... Nou, ik bedoel meer de stavering. Ja, het moet net exact hetzelfde wezen, hè? Dat moet raar, hè. Ja. Maar gelukkig hebben we een snelle auto. Ik heb tenminste die van Noor een puntje. Nou is het zo, op het moment dat wij dit mooi opnemen, is het nog juni. Ja. Tjin de tijd dat wij dit uitsturen, herst die reizel hongen. Wat verwacht je hem ervan? Ja, ik verwacht je dat er iets stikken gaat. 2 rondjes. Hebben we uitgebreid, hij mag 2 rondjes rijden en dan mag hij van mij aanvallen. Dat gaat hier als een dolle keer soms heel gedaan, hè? Maar weet je, dat hoor je wel vaker van deze mensen. Ja, ze zijn heel aardig, heel lief, aardig, maar op de baan, hè? Dag en nacht verschil.